Graag wil ik eerst met jullie deze morgen lezen uit Johannes 20. Johannes 20. Verhaal van de opstanding. De eerste 18 versen. Johannes 20 vers 1 tot en met 18. En op de eerste dag van de week ging Maria Magdalena vroeg, toen het nog donker was, naar het graf. En ze zag dat de steen van het graf afgenomen was. Daarom snelde zij terug en ging naar Simon Petrus en naar de andere discipel, die Jezus liefhad. En zei tegen hen: ze hebben de Heer uit het graf weggenomen en we weten niet waar zij hem neergelegd hebben. Petrus dan ging naar buiten en de andere discipel. En ze kwamen bij het graf. En die twee liepen samen, maar de andere discipel die snelde vooruit, sneller dan Petrus, en kwam als eerste bij het graf. En toen hij zich vooroverboog, zag hij de doeken liggen, maar toch ging hij er niet in. Simon Petrus dan kwam en volgde hem. Hij ging het graf wel binnen en zag de doeken liggen. En de zweedoek die op zijn hoofd geweest was, zag hij niet bij de doeken liggen, maar afzonderlijk, opgerold op een andere plaats. Toen ging ook de andere discipel, die het eerst bij het graf gekomen was, naar binnen. En hij zag het en geloofde. Want ze kenden de schrift nog niet dat hij uit de doden moest opstaan. De discipelen dan gingen weer naar huis toe. Maar Maria stond huilend buiten bij het graf. En terwijl ze huilde, boog ze zich voorover in het graf. En ze zag twee engelen in witte kleding zitten. Eén aan het hoofdeinde en één aan het voeteneinde van de plaats waar het lichaam van Jezus gelegen had. Die zeiden tegen haar: mevrouw, waarom huilt u? Ze zeiden tegen hen: omdat ze mijn Heer weggenomen hebben. En ik weet niet waar ze hem neergelegd hebben. Toen ze dit gezegd had, keerde ze zich naar achteren en zag Jezus staan. Maar ze wist niet dat het Jezus was. Jezus zei tegen haar: mevrouw, waarom huilt u? Wie zoekt u? Ze dacht dat het de tuinman was en zei tegen hem: meneer, als u hem weggedragen hebt, zeg me dan waar u hem neergelegd hebt en ik zal hem weghalen. Jezus zei tegen haar: Maria. Ze keerde zich om en zei tegen hem: Rabboni. Dat betekent meester. Jezus zei tegen haar: houd mij niet vast, want ik ben nog niet opgevaren naar mijn vader. Maar ga naar mijn broeders en zeg tegen hen: ik vaar op naar mijn vader en uw vader, en naar mijn God en uw God. Maria Magdalena ging en berichtte de discipelen dat zij de Heer gezien had en dat hij dit tegen haar gezegd had. Amen, tot zover. We hebben net eerst al Mattheüs 28, de eerste 15 versen gelezen en hier zo hebben we nu net juist Johannes 20, het verhaal van de opstanding van Jezus gelezen. Het is vandaag Pasen, het feest waarbij we ook denken aan de opstanding van Jezus. En vandaag wil ik een iets andere benadering hebben dan jullie misschien van mij gewend zijn om vers voor vers een bepaald bijbelgedeelte door te gaan. Maar meer stilstaan ook bij het algemene opstandingsverhaal, meer in algemene zin. Daarom hebben we ook uit twee gedeelten het verhaal gelezen. En om te beginnen wil ik dit zeggen. In de hele wereld is er bijna geen discussie over het feit dat Jezus ooit zo'n 2000 jaar geleden geleefd heeft. Er is geen discussie over. Alle geschiedkundigen zijn het daar wel over eens. Er is zelfs geen discussie dat Jezus uiteindelijk gekruisigd is en aan een kruis gestorven is. Ook voor atheïsten, voor alle religies die geloven dat, behalve moslims, maar alle gewoon geschiedkundigen, die geloven dat. Er is geen discussie over. Maar anders is dat met de opstanding van Jezus. Over de opstanding is er heel veel discussie. De opstanding is natuurlijk ook iets bovennatuurlijks. Iets wat niet logisch is. Ik bedoel, iemand die gewoon geleefd
heeft en vervolgens gestorven is, opstaan uit de dood, dat is niet logisch. Het is niet normaal dat iemand opstaat uit de dood. Maar de opstanding van Jezus heeft ook consequenties. Want het hele christelijke geloof staat of valt met de opstanding van Jezus. Dus als de opstanding van Jezus een leugen is, niet waar is, valt het hele christelijke geloof weg. Heb je niks aan, waardeloos. Maar ook, als de opstanding van Jezus daadwerkelijk gebeurd is, als het echt waar is, dan hebben we ook alle reden om Jezus te geloven. Dat alles wat hij gezegd heeft, dat ook waarheid is. Dat hij de Zoon van God is, dat hij de Messias van Israël is. Die het Koninkrijk van God als het ware ingewijd heeft. Jezus heeft zijn eigen dood en zijn eigen opstanding heeft hij regelmatig voorzegd. En hij heeft het ook waargemaakt. Want Jezus, hij is opgestaan uit de dood. En Jezus' opstanding uit de dood, dat is ook het bewijs dat God deze wereld, die misschien voor ons nu als een puinhoop lijkt. Ja, denk aan alle oorlogen die er zijn. Denk aan het Midden-Oosten. Dat lijkt in brand te staan. Denk aan de spanningen rondom Rusland en Turkije en Noord-Korea en Amerika. Overal spanningen. Hongersnood in Afrika. Het lijkt één grote puinhoop. Maar de opstanding van Jezus, dat is het bewijs dat God deze wereld, die hij goed gemaakt heeft, dat hij die niet opgegeven heeft. Dat God niet zoiets heeft van, deze wereld, daar kan ik niets meer mee beginnen. Nee, de opstanding van Jezus, dat is het bewijs dat God deze schepping verlost en vernieuwt. De opstanding van Jezus is daar het begin van. Nou, dus met de opstanding staat er nogal wat op het spel. Waar of niet waar. Het is niet zomaar even iets. En dat is denk ik ook de reden waarom talloze mensen en ook talloze geleerden hun uiterste best hebben gedaan om de opstanding van Jezus te ontkrachten. Aan te tonen dat dat niet waar is. Ontkennen. Het is begonnen op de dag van de opstanding. Het ontkennen daarvan. En het gaat door tot op de dag van vandaag. En ik denk het zal door blijven gaan tot het einde van de tijden. Maar tegelijkertijd moeten we ook onszelf afvragen, eerlijk is eerlijk, is het inderdaad wel een betrouwbaar verhaal, het verhaal van de opstanding? Kijk, we kunnen het allemaal wel geloven of niet geloven, maar we zijn hier als christenen ook bij elkaar, we kunnen het wel geloven, maar is het inderdaad wel een betrouwbaar verhaal? Nou, dat is een van de dingen waar we vandaag naar gaan kijken. En dan beginnen we met te zeggen, niemand heeft de opstanding ooit zien gebeuren. Niemand. Heel misschien de engelen, maar ik denk zelfs de engelen bij het graf hebben de opstanding niet zien gebeuren. Maar dat hoeft ook niet. Dus technisch gezien weten we niet hoe dat nou gebeurd is dat Jezus opgestaan is uit de dood. Het is iets bovennatuurlijks, iets wat God gedaan heeft. Maar ik denk dat we het ook niet hoeven te weten. Kijk, geleerden zijn het er zelfs over eens dat het wel vrij logisch is, dat het aannemelijk is dat Jezus allerlei wonderen op aarde heeft gedaan. Duizenden mensen zijn daar getuigen van geweest. Hoe deed Jezus technisch gezien die wonderen? Weten we niet. Maar er zijn duizenden mensen die hebben wel het resultaat van de wonderen gezien. Lammen die gingen plotseling lopen, kreupelen gingen lopen. Blinden konden zien, doven konden horen. Het resultaat was duidelijk. Hoe deed Jezus het? We weten het niet, maar het resultaat was duidelijk. Zo is het ook met de opstanding. We hoeven de opstanding niet te zien om het te geloven en het voor waarheid aan te nemen. Je hoeft alleen de persoon te zien die opgestaan is. Dan weet je voldoende dat diegene opgestaan is uit de dood. Als je de persoon die dood was, levend voor je ziet.
Maar hoe weten we dan dat Jezus is opgestaan? Nou, vanmorgen kijken we, het is geen uitputtende lijst, maar vanmorgen kijken we naar 3 dingen. Als eerste kijken we naar het lege graf. Als tweede kijken we naar het getuigenis van de engelen. En als derde gaan we kijken naar ooggetuigen van Jezus na zijn opstanding. Dus het lege graf, het getuigenis van de engelen en het getuigenis van de ooggetuigen. Nou, we beginnen met het lege graf. Johannes 20, dat houden we een beetje ongeveer als leidraad aan. Met het eerste vers lezen we dan, op de eerste dag van de week ging Maria Magdalena vroeg, toen het nog donker was, naar het graf. Dus vroeg toen het nog donker was. En Lucas die zegt, vroeg in de morgen gingen de vrouwen naar het graf. Marcus zegt weer, heel vroeg toen de zon opging. En Matthäus zei, vroeg toen het licht begon te worden, kwamen de vrouwen aan. Dus er zijn wel mensen die zeggen van, ja kijk, sommige mensen die zeggen, het was nog donker en anderen zeggen dat het al licht was. Maar wat is er nou waar? Nou, ik denk dat het alle 2 waar was. Toen het donker was gingen ze op weg en toen het licht was kwamen ze aan bij het graf. We hebben 4 evangeliebeschrijvingen. Matthäus, Marcus, Lucas en Johannes. En alle 4 die beschrijvingen, dat zijn verslagen van ooggetuigen. Zij hebben dat gehoord uit de eerste mond van ooggetuigen. Maar er staan ook verschillende ooggetuigen die dit alles gezien hebben en die dit verteld hebben. En dan krijg je verschillende verhalen, verschillende benaderingen hebben ze ook. Een verschillende manier van opschrijven. Als er vandaag de dag wat gebeurt. Bijvoorbeeld er is ergens in Amsterdam bijvoorbeeld is er een grote vechtpartij. Ga 5 mensen, willekeurige mensen die dit gezien hebben, neem die apart en ga naar hun belevenissen en hun verhalen luisteren. Je krijgt 5 verschillende verhalen te horen. Maar allemaal vertellen ze namelijk hetzelfde verhaal van die ene vechtpartij die heeft plaatsgevonden. Alle 5 vertellen ze een waar verhaal. Ondanks dat ze verschillende benaderingen hebben, omdat ze het uit verschillende hoeken hebben beleefd en hebben doorverteld aan jou. Het bijzondere is, dat hoewel het allemaal verschillende getuigenissen zijn, dat er toch tot op detailniveau soms details wel overeenkomen. Sommige details komen ook in die beschrijvingen niet overeen, maar er zijn zelfs details die overeenkomen in het verhaal. En dat maakt het des te betrouwbaarder. Goed, de vrouwen die gaan dus naar het graf toe. En dan zal je afvragen, waarom nu op deze zondagmorgen vroeg, waarom gaan ze naar het graf toe? Ze gaan naar het graf om Jezus te zalven. Ze hebben zalf als een eerbetoon aan Jezus hebben ze klaargemaakt en ze willen Jezus gaan zalven. Dus weliswaar al een paar dagen verder, want op vrijdagmiddag is Jezus gestorven aan het kruis. En de vrouwen die waren erbij. De vrouwen hebben dat gezien, hoe Jezus gestorven is. Ze hebben vervolgens gezien hoe zijn lichaam van het kruis afgenomen is. En in het graf is gelegd van Jozef van Arimathea. Dat hebben ze gezien. Maar het was vrijdag eind van de middag, vlak voor zonsondergang. En op vrijdagmiddag zonsondergang begon de Sabbat. Tot zaterdagavond zonsondergang. En volgens de gewoonte van de Joden rusten ze op de Sabbat, reisden ze niet en werkten ze niet. Dus Jezus is begraven op de vrijdagmiddag voor zonsondergang nog. En op zondagmorgen, zo snel mogelijk na de Sabbat, heel vroeg in de morgen, gaan deze vrouwen op weg naar het graf om Jezus alsnog te zalven. Maar wat gebeurt er nu als deze vrouwen onderweg gaan naar het graf? Bij het graf, waar een peloton Romeinse soldaten het graf zitten te bewaken. Bij het graf vindt er plotseling een lokale aardbeving plaats. En Matthäus, we hebben het vanmorgen gelezen, Matthäus zegt, er is een engel die uit de hemel neerdaalt, die de steen van het graf wegrolt en daardoor ontstaat er die lokale plaatselijke aardbeving. De soldaten die zien die engel die de steen wegrolt, die gaat erop zitten, ze voelen de aardbeving en ze worden daar zo verschrikt, zo bang van, dat ze het op een rennen zetten en ze vluchten. Het zijn Romeinse, zwaar getrainde soldaten. En moeten we even bedenken dat Maria Magdalena, de andere vrouwen, Petrus, Johannes, niemand
die redt ooit met 1 woord over deze soldaten. Dus die soldaten zijn al weg voordat de eerste persoon bij het graf aankomt. Als de steen van het graf is weggerold door de engel. Maar dit zijn dus Romeinse soldaten. Professionele, getrainde mannen. Die maar 1 ding moeten doen, dat is of oorlog voeren, of in een bezet gebied de wacht moeten houden. Daar zijn ze op getraind. Dit is hun werk. Ze slapen nooit, deze mannen. Nooit. Je moet bedenken, Cilia die gaf vanmorgen het voorbeeld. Ja, zegt ze, misschien moet je wel denken aan Geert Wilders. Waar nou allemaal beveiligers er steeds omheen zijn. En dat op een gegeven moment Geert Wilders in één keer neergeslagen wordt, terwijl alle beveiligers in één keer staan te suffen om hem heen. Dat gebeurt gewoon niet. Die mannen zijn ook getraind om scherp te zijn, om wacht te lopen. Maar deze mannen die vluchten. Die vluchten en nog diezelfde dag gaan ze naar de Joodse leiders toe en die vertellen het verhaal. Je ziet ze aankomen bij de Joodse leiders. Als topsoldaten. Ja, er kwam een engel en een aardbeving en het graf was ineens leeg. En met dat verhaal hebben de Joodse leiders een probleem. Ze hadden een probleem met Jezus. Jezus die de tempel had leeg geruimd 3 dagen eerder. Ze waren bang dat heel Jeruzalem in opstand zou komen en achter deze Jezus aan zouden gaan. Dan waren ze bang voor de Joodse leiders. Maar nu hadden ze het volgende probleem. Dus, ja, hier moeten ze wat mee. Wat doen deze Joodse leiders? Die zeggen tegen de soldaten: weet je wat? Hier heb je een hele hoop geld. Omkoping. Hier heb je een hele hoop geld. Jullie moeten gaan vertellen dat jullie sliepen 's nachts. En dat terwijl jullie sliepen, hebben ze het lichaam van Jezus gestolen. Zijn discipelen hebben het lichaam van Jezus gestolen. Wat een slechte smoes. Nogmaals, deze Romeinse soldaten, die slapen nooit als ze wacht moeten houden. En al helemaal niet een heel peloton soldaten. 1 soldaat, dat zou natuurlijk nog kunnen, maar een heel peloton soldaten, dat is wel onwaarschijnlijk. Maar nog gekker, hè? Moet je goed luisteren. Als je slaapt, hoe weet je dan dat de discipelen gekomen zijn om zijn lichaam te stelen? Als je slaapt, dan merk je dat toch niet? Ronduit slechte smoes. Hoe het ook zij, Matthäus die heeft het verhaal jaren later opgeschreven en toen was het nog steeds het gangbare verhaal. Goed, we gaan terug naar Maria Magdalena. Als de soldaten dus gevlucht zijn, komt Maria Magdalena bij het graf aan. Wellicht samen met andere Maria en Salome, met andere vrouwen. We weten niet precies in welke volgorde ze zijn aangekomen. Dat is wel lastig uit de verhalen op te maken. In ieder geval was Maria Magdalena of de eerste of een van de eerste. Als ze erbij komt, bij het graf aankomt, dan ziet ze dat de steen is weggerold. Dan komen we bij de volgende vraag. Waarom is die steen nou weggerold van het graf vandaan? Veel vragen vanmorgen. Waarom is die steen weggerold? Ik zou zeggen, niet om Jezus uit het graf te laten. Want we lezen nog verderop, dat Jezus diezelfde avond nog dwars door muren ineens in een kamer staat met gesloten deuren, een kamer helemaal met gesloten deuren. Jezus staat ineens in het midden. Dus Jezus in zijn opstandingslichaam heeft het niet nodig dat de steen van het graf zou zijn weggerold. Hij zou ook zonder die steen die weggerold is, uit het graf hebben kunnen opstaan. Natuurlijk begrijpen we dat niet zo, maar wellicht dat de nieuwe aarde wij ook door muren kunnen lopen. Ik weet het niet. Maar Jezus in ieder geval, die stond plotseling in het midden van die kamer. Echt in een echt lichaam. Dus de steen hoefde niet weggerold te worden om Jezus uit het graf te laten. Nee, deze steen die is weggerold zodat de getuigen in het graf konden kijken. Zodat ze konden zien dat het graf daadwerkelijk leeg was. Maar Maria die ziet dus dat die steen weggerold is en ze is bang dat ze Jezus weggenomen hebben en ze rent onmiddellijk naar de discipelen om dat te gaan vertellen. Ze denkt helemaal niet aan een opstanding. Daar denkt ze niet aan. Ze is in complete shock. Ze gaat naar Petrus en Johannes. Petrus, Johannes, ze hebben het lichaam weggenomen. De shock, dat is een bewijs dat het geen complot is van
de discipelen samen. Nee, ze zijn in shock. Nou, de andere vrouwen, die zijn nog op dat moment nog bij het graf. Maria Magdalena is snel weggerend, maar die andere vrouwen zijn daar nog. Was Maria Magdalena maar geweest, dan had ze gelijk al ook de engelen gezien. Want die andere vrouwen, die hebben een ontmoeting met 2 engelen. En deze 2 engelen, als ze die zien, ook die andere vrouwen zijn dan bang. Maar deze engelen hebben groot nieuws voor deze vrouwen. Want deze engelen die zeggen tegen de vrouwen: Jezus die jullie zoeken, hij is opgewekt. Kom en kijk naar de plaats waar hij gelegen heeft. Dus die vrouwen die kijken in het graf. En die zien inderdaad de plaats waar Jezus lag. Die plaats die is nu leeg. Ze krijgen ook een opdracht bij je. Ga snel, ga naar zijn discipelen om dit te vertellen. Nou, deze vrouwen zijn blij, we lazen net in Matthäus. Deze vrouwen zijn blij en verheugd. Tegelijkertijd ook nog in shock. En waarschijnlijk in vertwijfeling. Maar toch, ze gaan ook naar de andere discipelen. Uiteindelijk, waarschijnlijk als we dit lezen, waarschijnlijk zijn ze eerst van ergens in shock heen gegaan. En wisten ze verder ook niet wat ze ermee aan moesten. En zijn ze later bij de discipelen aangekomen om dit met hen te delen en te vertellen. Op het moment dat zij dus naar de discipelen toe gaan, die 2 vrouwen, zijn Petrus en Johannes onderweg terug naar het graf. Om daar te gaan kijken, want Maria Magdalena is bij hen geweest. En we lezen het in Johannes 20 vers 3. Petrus ging naar buiten en Johannes, en die kwamen aan bij het graf. En Johannes wil in vers 4 laten weten dat hij echt wel sneller was dan Petrus. En Johannes heeft dit geschreven. En wil zeggen, ik was echt wel sneller. Ik kwam als eerste aan, zegt Johannes. Maar als hij aankomt, dan gaat hij het graf niet in. Hij buigt zich voorover en hij kijkt wat. En hij ziet daar wat doeken liggen. En dan komt later Petrus ook aan. En Petrus zou Petrus niet zijn als hij niet direct het graf in zou gaan. Dus Petrus gaat direct het graf in. En dan volgt Johannes hem. En dan kijken ze in het graf. En wat zien ze daar? Aan zijn voeteneinde keurig grote stapel netjes opgerolde doeken. Bij zijn hoofdeinde andere doeken opgerold. Wat heeft dat te zeggen? Nou, dat heeft te zeggen dat het lichaam niet gestolen kan zijn, zou ik zeggen. Want als de discipelen het lichaam van Jezus gestolen zouden hebben, dan zouden ze wel het complete pakket, het complete mummie, zouden ze meegenomen hebben. Als ze dat niet zouden hebben gedaan, dan zouden ze wel heel snel alle doeken eraf hebben gegooid en dat neer hebben gesmeten en dan snel weg zijn gerend met het lichaam van Jezus. Want deze doeken, dat zijn niet zomaar een paar doeken of een stuk verband of zo wat er ergens om het lichaam van Jezus heen gerold is. Het gaat om een hele grote stapel doeken. Je moet weten dat de Joden, als iemand gingen begraven, dat ze dan iemand helemaal mummificeerden, met linnen doeken omwikkelden. En hoe ging dat? En we hebben net gelezen op Johannes 20, of nee, hebben we niet gelezen, in Johannes 19 staat dat. Dat Nicodemus, hij gebruikt 100 pond specerijen. Nou, hoe gaat het dan? Wikkelen doeken om het lichaam van Jezus. Leggen dan bijvoorbeeld specerijen. Volgende laag doeken om het lichaam. Specerijen. Volgende laag doeken. Je hebt een enorm mummiepakket zou ik het willen noemen. En die specerijen die waren om de stank van een lichaam dat aan het vergaan was, als het ware te overgeuren, zou je kunnen zeggen. Dat die geur van die specerijen sterker is dan de geur van een stinkend lichaam. Dus als ze die doeken eraf gewikkeld zouden hebben, zou dat een enorm karwei geweest zijn. En dan zouden ze dus met een stinkend lijk over straat moeten zijn gegaan. Nou, hoe onwaarschijnlijk is dat? Het kan onmogelijk gestolen zijn, want ze hebben alle doeken keurig netjes opgerold aan het hoofdeinde en zijn hoofddoeken, hoofddoek aan het hoofdeinde en andere doeken aan het voeteinde. En als Johannes dat ziet, vers 8 staat er dat hij ook geloofde. Op dat moment gelooft ook Johannes dat het lichaam van Jezus daadwerkelijk niet meer in het graf is. En Johannes gelooft hier nog niet dat Jezus is opgestaan. Vers 9 staat dat ze kenden de schrift nog niet dat hij moest opstaan. Maar hij gelooft wel dat het lichaam van Jezus hier op dit moment niet meer is. Nogmaals, iedereen in Jeruzalem wist
dat Jezus gestorven was. Het was het nieuws van de dag, zou je kunnen zeggen. Heel Jeruzalem sprak erover. Jezus is gekruisigd. Hij was in ieder geval een bekend figuur geworden al in Jeruzalem. En hij was aan het kruis gehangen. Dat was groot nieuws. Iedereen wist dat. Het was ook algemeen bekend dat hij begraven was. Jezus was in het graf gelegd. En er was een steen voor gerold. En ja, toen hij aan het kruis hing, even als bewijs dat hij gestorven was, dat iedereen het wist. Romeinse soldaten die wilden de botten breken van alle drie, de mensen die op die drie verschillende kruisen hingen. Maar omdat Jezus al gestorven was, deden ze dat niet. Maar staken met een speer in zijn zij. En daar kwam water en bloed uit. En dat was een bewijs dat hij daadwerkelijk al gestorven was. Zolang iemand nog leefde, kon er geen water en bloed uit iemands zij. Dus iedereen wist, hij was gestorven en hij was begraven. Zijn graf was dus verzegeld met een Romeins zegel. Nou, als je dat verbreekt, dan heb je een groot probleem met de Romeinen. En de Joodse leiders, die hadden een peloton soldaten besteld bij Pilatus. Onmogelijk dat zijn lichaam gestolen is. Bedenk trouwens dat deze discipelen, die zijn allemaal als martelaren, bijna allemaal als martelaren gestorven. En wat was de reden? Ze verkondigden dat Jezus was opgestaan uit de dood. Ze zouden nooit hun leven gewaagd hebben als zij niet overtuigd waren geweest dat Jezus was opgestaan uit de dood. De discipelen die verwachten ook helemaal geen opstanding uit de doden. Dat zat niet in hun hoofd. Ja, ze verwachten een opstanding uit de doden in algemene zin aan het einde van de tijd. Zou er een opstanding uit de doden komen. Maar ze verwachten geen opstanding van Jezus. Het enige wat ze hadden verwacht, dat was dat Jezus de Messias was. Ik heb het hier vaker gezegd, de Messias die hen zou bevrijden van de Romeinen en die als koning zou regeren in Israël en die Israël tot grote hoogte zou brengen. En, nou, zij waren de club rondom deze Messias die ook die hoge posities zouden krijgen. Wij zouden nu zeggen in onze tijd een ministerposten zouden krijgen. Zij zouden met Jezus samen gaan regeren. Dat was hun beeld. Toen Jezus gestorven was, was voor hun idee alles voorbij. Hun hele plan, hun hele prachtige toekomst die ze voor zich zagen, was helemaal in duigen gevallen. Opstanding, daar hielden ze geen rekening mee. Met de Joodse leiders was dat heel anders. Die hadden helemaal niet de overtuiging dat Jezus de Messias was. Integendeel, die zagen Jezus als iemand die door een demonische macht bezeten was. Ze hebben een keertje gezegd, deze leiders, die zeiden een keer, deze Jezus, die werpt demonen uit door Beelzebul, de overste van de demonen. Oftewel, de allerhoogste demon die je bestaat, de duivel zelf, die werkt in hem. En deze demonische macht, Jezus was in staat door deze demonische macht zelfs Lazarus uit de doden op te wekken. Nou, misschien dat hij door dezezelfde satanische macht ook zelf uit de doden kon opstaan. Dat was het idee wat de leiders hadden. En zo niet, misschien zouden de discipelen wel gaan stelen om met de leugen de wereld in te gaan. Dat idee hadden de Joodse leiders. Vergeefs. Alles is vergeefs voor deze Joodse leiders. Want ook de Joodse autoriteiten, die hebben moeten concluderen dat het graf leeg was. Was het niet zo geweest, dan hadden ze heel eenvoudig kunnen zeggen, Jezus is opgestaan. Nee hoor, ga zelf maar bij het graf kijken, daar ligt hij nog. Ook de Joodse leiders, die hebben dit moeten concluderen. Nou, de conclusies van het lege graf. Dat is het eerste bewijs van de opstanding. Maria Magdalena heeft een leeg graf gezien, heeft daarvan getuigd. De andere vrouwen hebben getuigd van een leeg graf. Petrus en Johannes hebben getuigd van een leeg graf. Die opgerolde doeken in het graf die getuigden van Jezus' opstanding. De soldaten getuigen van een leeg graf. En de Joodse leiders die getuigen van een leeg graf. Er is nooit door iemand ontkend dat het graf leeg was. En er was ook wel nooit ontkend door iemand eigenlijk dat Jezus geleefd heeft en gestorven en begraven was. Dus dit is een heel belangrijke aanwijzing dat het echt een betrouwbaar verhaal is dat Jezus is opgestaan uit de dood. Vervolgens, tweede punt. Het getuigenis van de engelen. Er zijn 2 engelen in het graf. Eerst zien de vrouwen de engelen, als ze bij het graf aankomen.
Dat hebben we net gehoord. En later ook Maria Magdalena als ze voor de tweede keer bij het graf komt. Maar waarom zijn er nou 2 engelen? Want eerst wordt er gesproken over 1 engel die de steen wegrolt. Nou, ik denk dat er 2 engelen zijn vanwege het Joodse gebruik weer. Dat er staat in Deuteronomium 19. Elke zaak zal in de mond van 2 of 3 getuigen vaststaan. Het getuigenis van deze engelen is waar. De vrouwen die zijn verbijsterd. Ook weer verschrikt en vol van angst. En dan zeggen de engelen dat Jezus is opgewekt. En je proeft in die verhalen de verwarring in hun hart. En de verbijstering en de gemengde gevoelens die in hen plaatsvinden. Aan de ene kant verheugd, maar aan de andere kant ook bang. En ze weten niet echt raad mee. Die zijn in shock, de vrouwen. Die zitten er nog op een rennen ook. Zo geschokt zijn ze. En dat is ook weer zo'n aanwijzing, dat het een betrouwbaar verhaal is. Dat bij niemand lees je dat ze hebben, oh natuurlijk, Jezus is opgestaan. Dat had hij lang gezegd. Hij heeft gezegd dat hij zou gaan opstaan, natuurlijk. Nee, bij niemand is dat het geval. Steeds is er ongeloof en twijfel en shock. Zijn eigen discipelen geloven het zelfs niet, totdat ze hem gezien hebben. En Thomas geloofde het zelfs niet toen hij Jezus zag, die moest hem eerst voelen. Daarom, het is geen uitgekookt plan van de discipelen. Maar de engelen, zij getuigen ervan. Zij zeggen het. Jezus, hij is opgewekt. Hij is hier niet, hij is opgestaan. En dan hebben we tot slot het derde punt, het getuigenis van de ooggetuigen. In het begin zei ik het al, we hebben verschillende ooggetuigen verslagen. We lezen hier ook in Matthäus, Marcus, Lucas, Johannes, 1 Korinther 15, allemaal verschillende ooggetuigen verslagen. Allemaal verschillende benaderingen. Ja, als er sprake zou zijn van een complot van de discipelen, dan zouden die verschillende verslagen wel nog veel eenduidiger zijn. Nu zie je gewoon over dat er wat detailverschillen in de verschillende verhalen zitten. Ja, dat komt door verschillende mensen is het verteld. Ja, de eerste ooggetuigen, dat zijn de vrouwen. En zowel Maria Magdalena als de andere vrouwen die ontmoeten Jezus. Dan moet je ook weer weten dat het getuigenis van een vrouw in die cultuur een lagere waarde had dan het getuigenis van een man. Het getuigenis van een vrouw, dat telde eigenlijk niet zo mee in die cultuur. Dus het is helemaal niet logisch om dit verhaal op te schrijven of om het door te vertellen dat de vrouwen de eerste getuigen zijn van de opstanding van Jezus. Ook dat maakt weer het verhaal nog weer betrouwbaarder. Het is niet logisch om dat te doen. Nou goed, we gaan kijken. Johannes 20, vers 11. Maria Magdalena. Maria stond bij het graf en huilde om haar Heer. Dat hebben we vanmorgen gezongen. Dat lezen we hier, vers 11. We moeten eens in de huid van Maria Magdalena kruipen. En eens gaan proberen in te voelen wat zij doormaakt in deze dagen en op dit moment. Jezus was haar leraar, haar meester, die ze gevolgd was. Een aantal jaar lang. Overal waar Jezus heen ging, ging Maria Magdalena met hem mee. Hij was degene die haar bevrijd had van 7 demonen. Messias. Ze volgden hem en dienden hem. Maar Maria, die had ook gezien dat Jezus gestorven was en begraven was. De droefheid en het verdriet wat zij doormaakt. Met dat verdriet komt ze bij het graf om nog de laatste eer te bewijzen aan Jezus, om hem te zalven. Maar dan is het lichaam weg. Volgende tragedie. Houdt het dan nooit op? Konden ze hem niet eens zalven? Nog maar eens een keer in het graf kijken. Maar Jezus is er niet. En dan ziet ze de engelen. Maar wat zal ze daarvan geschrokken zijn? Moet je je voorstellen dat je in het lege graf kijkt en plotseling zie je daar 2 engelen zitten. Wat zal ze ook geschrokken zijn? Ze zal teruggedeinst zijn. 2 engelen zeggen: mevrouw, waarom huilt u? Nou, vertelt ze dat ze Jezus wilde komen zalven, maar dat zijn lichaam er niet meer was.
En ze loopt naar achteren, uiteindelijk nog uit angst een schip. Draait om en dan ziet ze nog een man staan, die ook weer aan haar vraagt: mevrouw, waarom huilt u? Wie zoekt u? En ook dan zegt ze denkt dat het een tuinman is en ze zegt: meneer, als u hem weggedragen hebt, zeg me dan waar u hem neergelegd hebt. Ze wil zo graag nog zijn lichaam zalven. Daar is ze mee bezig. En dan Maria! En op dat moment dat Jezus de naam van Maria noemt, dat is het moment waarop ze Jezus herkent. Jezus noemt haar bij haar naam. En dan draait ze zich om en ze ziet Jezus staan. En ze zegt in het Aramees: Rabboni, meester, leraar. Hij is opgestaan. Dan gelooft ze het en ze valt op de grond op haar knieën. En ze grijpt Jezus' voeten vast. Ze wil ze nooit meer loslaten. Stel voor dat Jezus nu weg zou gaan. Nu heeft ze hem vast. Hij mag nooit meer weggaan. Dit is misschien wel de laatste keer dat ze hem zal zien. Maar Jezus zegt tegen haar, vers 17. Blijf je niet aan me vastklemmen. Ik ben nog niet opgevaren. Oftewel, ik ben er nog steeds. Ik ben nog niet opgevaren naar mijn vader. Maar ga naar mijn discipelen toe. En zeg tegen hen: ik vaar op naar mijn vader en uw vader. Naar mijn God en uw God. Wat doet Maria? Maria, ze is ooggetuige. Ze heeft het zelf gezien dat Jezus is opgestaan uit de dood. Ze heeft de opstanding niet zien gebeuren, maar ze heeft de persoon die is opgestaan uit de dood, heeft zij gezien. Maria is niet de enige. En ook de andere vrouwen die hebben Jezus ontmoet. Als je die verhalen leest in die 4 evangeliebeschrijvingen, je ziet die andere vrouwen die hebben Jezus ontmoet. Later die dag verschijnt Jezus aan Petrus alleen. Ook op diezelfde dag nog aan Cleopas met zijn metgezel die op weg zijn naar Emmaus. Daar verschijnt Jezus aan. Diezelfde avond aan de 11 discipelen zonder Thomas. Terwijl ze in een afgesloten ruimte zitten, met de deuren en ramen op slot, staat Jezus plotseling in het midden. En hij eet en hij drinkt. Om te bewijzen dat het geen geestesverschijning is of iets dergelijks wat we zien, maar dat hij daadwerkelijk met een lichaam daar staat. En geesten die kunnen niet eten en drinken. Later, aan 7 discipelen, terwijl ze aan het vissen zijn, in een boot op het meer van Galilea, ontmoeten ze Jezus. En uiteindelijk kunnen ze geen vissen vangen. Dan zegt Jezus: werp aan de andere kant uit. Ze denken: wat is dat nou voor een raar opmerking? Maar ze doen het maar. En ze hebben ze net zoals ze er nooit zo vol hebben gehad met vissen. En dan gaan ze ontbijten met Jezus op het strand, in het meer van Galilea. Jezus eet met hen mee. Later verschijnt Jezus aan 500 discipelen tegelijkertijd in Galilea. Jezus is verschenen aan zijn halfbroer Jacobus. En uiteindelijk lezen we in Handelingen 1 dat Jezus 40 dagen met zijn discipelen sprak en at en dronk. Jezus is daadwerkelijk opgestaan. Allemaal verschillende ooggetuigen, verschillende mensen. En allemaal hebben ze hetzelfde getuigenis. Namelijk, ze hebben Jezus gezien, de levende. Degene die gestorven was, maar is opgestaan uit de dood. Dit is de manier waarop in de oudheid geschiedenis werd bewezen en werd bedreven. Door het getuigenis van ooggetuigen. En zoveel ooggetuigen die dit gezien hebben, maakt het verhaal ontzettend betrouwbaar is. Jezus is opgestaan. In 1 Korinthe 15 staat een oud credo, een hele oude geloofsbelijdenis. Het is een van de alleroudste die we kennen. Vlak na de opstanding is dit vaste geloofsbelijdenis geworden. Zelfs kritische geleerden, er zijn er veel kritische geleerden, mag ook. Maar zelfs kritische geleerden, die denken dat deze geloofsbelijdenis ongeveer tussen de 3 en de 5 jaar na de opstanding door Petrus en Jacobus aan Paulus is geleerd. Zo kort na de opstanding. En Paulus zegt dan, vers 3, want ik heb u als eerste, of ik kan ook lezen als belangrijkste, overgeleverd wat ik ook ontvangen heb. Dus van Petrus en Jacobus. Namelijk, er komt uit de geloofsbelijdenis.
dat Christus is gestorven voor onze zonden overeenkomstig de schriften en dat hij begraven is en dat hij opgewekt is op de derde dag overeenkomstig de schriften en dat hij verschenen is aan Kefas, dus Petrus, en aan de 12. Dat is het evangelie. In een notendop. Dat is het goede nieuws. Daarmee zijn de apostelen de wereld ingetrokken. Dat is ook hier in Bruchem gekomen. En datzelfde goede nieuws is ook wat wij vandaag verkondigen. Deze gebeurtenis, dat is het feest wat wij vandaag vieren. Omdat dit het fundament is van ons christelijke geloof. Tot slot. De opstanding van Jezus heeft ook gevolgen. Ik zei het in het begin al. Jezus heeft van tevoren zijn eigen dood en zijn eigen opstanding voorzegd. En hij heeft het dus ook gedaan. Hij heeft bewezen dat wat hij zegt, dat waarheid is. We hebben dus ook alle reden om te geloven dat alles wat hij gezegd heeft waarheid is. Als zelfs dit waarheid is. Dat hij dus de Zoon van God is. Dat hij goddelijke autoriteit heeft. Jezus, hij is de dood ingegaan om de dood uiteindelijk te overwinnen. De dood is dood. En vorige week, toen hebben we hier nagedacht over de vloek. Dat de dood uiteindelijk ook de vloek is. Eigenlijk de kroon van de vloek zou je kunnen zeggen. Waar de hele schepping aan onderhevig is. Maar Jezus heeft die overwonnen. En ook wij weten, ook wij zijn onderhevig aan de dood. Als Jezus niet eerder terugkomt, dan weten wij één ding heel zeker. Is dat wij zullen sterven. En heel veel mensen jaagt dat een bepaalde angst aan. Het onbekende wat daarna zal gaan komen. Wat dan? De Bijbel zegt dat Jezus een eersteling, een voorbeeld is geworden. Van velen die hem zullen volgen. Als het gaat over zijn opstanding ook. Dat betekent dus dat zoals Jezus is opgestaan uit de dood, dat er dus ook velen zullen zijn die net zoals hij is opgestaan zullen opstaan uit de dood. Dat is een belofte. Een belofte voor al degenen die zich op de verkondiging van dit goede nieuws hebben bekeerd. En zich zijn gaan toewijden aan dezezelfde Jezus. Jezus als Heer. Paulus zegt het zo, Handelingen 17. God verkondigt dan, met voorbijzien van de tijden van de onwetendheid, tijden waarin het allemaal niet bekend was, God verkondigt dan nu aan alle mensen, op alle plaatsen, ik zou daar willen toevoegen, in alle tijden, dat zij zich moeten bekeren. En wel, omdat hij een dag vastgesteld heeft, waarop hij de wereld zal oordelen door een man die hij daartoe aangesteld heeft. Dat is Jezus. Hij heeft het bewijs daarvan geleverd, zegt Paulus, door hem uit de doden op te wekken. Wat is het bewijs daarvan? Nou, en ieder die dus ook gehoor geeft aan deze boodschap, aan dit goede nieuws, die zijn of haar leven overgegeven heeft, of nu gaat overgeven aan deze Jezus. En in trouw en een volharding aan deze Jezus blijft vastklampen, zou ik willen zeggen. Hem gaat volgen de rest van zijn leven. En hem blijft volgen. Voor die mensen is er één ding heel zeker. En dat is dat hij of zij op die dag waarover Paulus dit sprak,
de dag van de tweede komst van Jezus, dat je zult opstaan uit de dood. Dat je vergankelijke lichaam, wat dan helemaal vergaan zal zijn ook, dat je zult opstaan in een nieuw lichaam. Een verheerlijkt lichaam. Alle gelovigen zullen op die dag gaan ervaren de vrijheid van een verheerlijkte ziel. De vrijheid van een verheerlijkt lichaam. De vrijheid van leven op een nieuwe aarde. In een nieuwe schepping die volkomen goed is. God heeft daarvan het bewijs geleverd. Door Jezus uit de doden op te wekken. In zo'n lichaam. Niet meer onderhevig aan zwakte. Niet meer onderhevig aan vergankelijkheid, ouder worden. Pijn, moeite. Maar een onvergankelijk lichaam naar het voorbeeld van Jezus. God heeft zijn wereld niet opgegeven. God denkt aan zijn wereld. En Jezus' opstanding is het begin van deze nieuwe wereld. Laat deze woorden, laat dat een bemoediging zijn. Voor ieder die Jezus wil volgen. En laten we dit feest daarom vandaag ook met elkaar vieren. Dat God dit nieuwe begin is begonnen. En dit nieuwe begin ook zal afmaken. Amen. Laten we eerst met elkaar bidden. Almachtige en eeuwige Vader. U die uw Zoon Jezus heeft overgegeven aan ons vergankelijk menselijke bestaan en hem overgegeven hebt tot in de dood. Maar hem op de derde dag ook hebt opgewekt uit de dood naar uw belofte. Wij danken u hartelijk. Dat u deze wereld niet hebt opgegeven. Dat u deze wereld niet hebt verlaten. Maar dat u uw nieuw begin bent begonnen. En het bewijs ervan hebt geleverd door Jezus uit de doden op te wekken. Heer, ik dank u. Dank u ook dat het goede en grote nieuws een kracht is van u. Dat u het over de hele wereld, dit goede nieuws verspreidt. Alle plaatsen. En alle mensen ertoe oproept om hem te gaan volgen. Heer, ook wij willen met elkaar zeggen. We willen u volgen. Heer, we danken u ook voor het feest van vandaag. Dat we na het herdenken dat u, Jezus, bent gestorven aan het kruis. Dat u de zonde van de wereld op u hebt genomen. Dat u de dood bent ingegaan om de dood te overwinnen. Ja, dat u de dood hebt overwonnen en dat u bent opgestaan. Heer, help ons om dit te begrijpen en te doorgronden. We danken u. En we willen u ook de eer en de heerlijkheid brengen. En het feest met elkaar vieren voor uw aangezicht. Het feest van Pasen, met elkaar eten, met elkaar drinken. Omdat we reden hebben tot feest, omdat u ons dat gegeven hebt. En dat u deze dag ook geeft. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd. Heer, dat willen we met elkaar doen. We danken u deze dag. In de naam van deze opgestane Jezus. Met wie u samen en de Heilige Geest als één enige God leeft en regeert tot in eeuwigheid. Amen.